Toen zei 2 getrouwd, dat was een trouwte. En na hulle nog foto's geneem met as die toe kom ons na saal toe. Maar in die tyd toe ek nou daar staan, dus sê ek nou my naggie nog. Wat? Hier agter my kop. Check het dan so nie, kom maar knoppe iets ek vir. Dus ek wou nog of die nuwe koopplek is, sê ek het my nog nooit gebruik nie. En toen het my nou so gegaan, die liep van die aan. En die aan, hy is toch gekom te voelen wat klaar die lekker. Zondagochtend is, dat gaat dan nog al erger. En ik is zo koersig en ik het mezelf wilde zien, ik het maar net kan leiden. En die ochtend, maandagochtend ga ik naar die 60 toe. Voor die kliniek? Nee, niet bij die kliniek, bij die apteek. Oh, oké. Daar is een zuster wat ook niet had. En toen, ik nog waren zij van die plek wat ik gebruik. Ze zei, ik mijn arm was met zijn vader en toen dat pilletjes gegeven. En ik heb nog 1 pilletje s'avonds staan. Maar die pilletjes waren te lang voor mij om zijn ver te doen. En die dinsdag aan kon ik slapen met mijn hele kop en niet van vooraf op. Mijn gezicht is toegezweld. Je zei dat ik een foto ga nemen, maar als er nog een beetje te laat is. Het is van ons kan na die tijd kijken. Oké. Mijn gezicht is toegezweld. En die kwart voor 1 toen bel ik toen die ambulance. Waar heb je zijn gezicht? Was het geslagen? Mijn hele gezicht. Net op dak opgezweld gestaan. Van die sieren. Van, is het sieren of was het net gezwel? Nee, het was niet sieren met gezicht. Het was net gezweld, maar de kop is vol sieren. Waar kan je niet die afvallen dat ik zien hoe lijkt? Ik moet nog mijn kop gewassen. En ik moet nog zo. Ik kan het zien eigenlijk. Ik wil een foto krijgen. Zo waar, is het daar meestal in die middel? Ja, ik heb meestal hier voor me gesmeerd, want hiervoor was me door de grens geweest. En die achterkant, die langs de kanten zit ook zeer op mijn kop. Ja. Maar die haar is niet uitgevallen. Maar het brandt nog, is het nog zeer? De zak is nog zeer, ja. En mijn medicatie is nog op.